Dan gaan we naar een persconferentie die staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Erik van der Burg afgelopen vrijdag gaf. We hebben geen uitzending tot die tijd gehad, dus daarom ziet u nu delen van deze persconferentie, waarbij het onder meer ging over het prioriteitenlijstje dat Van der Burg heeft bekendgemaakt. De 6 Caribische eilanden staan voor urgente opgaven om de economische groei en de brede welvaart voor de toekomst veilig te stellen. Daar wil hij aan werken en hij wil ook een koninkrijksconferentie over het statuut organiseren. We stelden hem daarover de volgende vraag. Dag staatssecretaris, dag Karin. Die 3 prioriteit beleidbrief die u heeft gegeven, die is duidelijk, interessant. En ook de Koninkrijksconferentie die is aangekondigd. Maar wat voor tijdspad kunnen we verwachten? Ik heb nog even nagekeken. De conferenties die leiden tot een staatkundige structuur. Dat heeft jaren en jaren geduurd. Gaan we dadelijk ook een Koninkrijksconferentie over het statuut hebben dat jaren en jaren gaan duren? Dat is 1 vraag. En ook over uw prioriteiten. Op wat voor tijdspad kunnen we daarop rekenen? Er is veel discussie over het woord Koninkrijksconferentie. Omdat iedereen dan inderdaad, een beetje zoals jij ook zegt, bang is dat we er jaren aan voorbereiding aan gaan doen. Dus de een gebruikt ook het woord conferentie, de ander gebruikt het woord dialoog. Nee, het is de bedoeling dat we dit jaar de eerste keer bij elkaar komen. Ik zou bijna zeggen als een soort eerste bijeenkomst, een soort nulmeting. En dan ook met de 4 landen gaan zeggen, waar gaan we het nou de komende tijd over hebben? En dat vervolgens, en ik zeg nu eventjes de 3 premiers en ik, maar ook dat moeten we gaan invullen met elkaar. Gewoon met enige regelmaat bij elkaar gaan zitten om te praten over het Koninkrijk als totaal en de versterkingen die we kunnen doen. Nou, als het gaat om je andere punt, dan zie je dat wij, als het gaat om de uitbreidingswet, daarvoor heb ik ook al over gesproken, zowel met de 3 eilandsraden als ook met de besturen van de 3 eilanden, heeft de Tweede Kamer de schriftelijke ronde afgerond. Staat er nu 1 juni als datum om in de Tweede Kamer te bespreken, waarbij het mijn intentie is om die ook nog voor het zomerreces door de Eerste Kamer te doen. Wolbest en Finbest zijn we mee bezig, maar daar hebben we nog geen datum voor. Excuus, er kwam een politiemotor langs. Collega Rick Hart vroeg Van der Burg ook over de situatie rond de landspakketten. Waar staan we? Omdat Curaçao er eigenlijk heel weinig informatie over geeft. Nadat onlangs de evaluatie uitgebracht is, weten we eigenlijk niet wat de positie van Curaçao op dit gebied is. Nou, je hebt ongetwijfeld het rapport gezien van de evaluatiecommissie, die 2 april openbaar is geworden. Daarin zie je al een verschil tussen wat de evaluatiecommissie zegt over Aruba en Sint Maarten. Namelijk gewoon onverwijld positief het advies is om door te gaan. En Curaçao, waar de evaluatiecommissie wat terughoudender op is. Dat zit hem precies ook op de punten die je zelf ook in je vraag naar mij nu noemt. In de gesprekken die ik heb gehad met het bestuur van Curaçao. Dat was dan met de ministers, niet met de minister-president. Maar wel met de vice-minister-president en de ministers. Hebben ze aangegeven dat zij wel door willen gaan met het landspakket. En heb ik ook aangegeven, dan moeten we wel kijken hoe we dat gaan vormgeven. Ik heb tegen alle 3 de landen gezegd, van wat wel belangrijk is dat als we doorgaan met de landspakketten, dat dan ook de TWO doorgaat, de tijdelijke werkorganisatie. Daarvoor heb ik ook eerst besluitvorming nodig in het kabinet. Want een tijdelijke werkorganisatie, en dan bedoel ik het Nederlands kabinet, want een tijdelijke werkorganisatie zonder geld, dat schiet niet op. En de tussentijd gebruiken wij om met Curaçao met name in gesprek te gaan over het hoe en wat. Want ik herken de punten zoals jij die zegt. Dat hebben ze ook tegen mij gezegd. Maar ik zie ook het advies van de commissie. En los van het feit dat ik formeel nog ga reageren op datgene wat de commissie heeft geadviseerd, mag je ervan uitgaan dat ik dicht bij de adviezen van de commissie wil blijven. En collega Mariano Heijden stelde een vraag over een beslissing die de VVD, de partij van Van der Burg, heeft genomen om het wetsvoorstel van André Bosman in leven te houden. Dat was van 2019 en heeft als doel om ervoor te zorgen dat de Caribische eilanden van het Koninkrijk makkelijker uit het Koninkrijk kunnen stappen als ze willen. Kijk naar de volgende vraag. Het Kamerlid Den Hollander heeft deze week gezegd dat ze het initiatief van André Bosman
om het proces van onafhankelijkheid te flexibiliseren, dat ze haar schouders onder dat initiatiefwet zal doen. Hoe kijkt u er tegenaan? Ja, ik zag het ook verschijnen in de media, dus ik heb daar meteen ook een vraag over gesteld. En wat het is dat elke keer als er een nieuw parlement aantreedt, dan verdwijnen er Kamerleden. In dit geval André Bosman al na 2019. En dan wordt er een nieuw Kamerlid gevraagd, de nieuwe woordvoerder, van er ligt een initiatiefwet, neemt u die over? En het enige wat deze week is gebeurd, is dat de Griffie heeft gevraagd aan de woordvoerder van de VVD in dit geval, Renate Hollander, van neemt u het oorspronkelijke wetsverdediging van de wet uit initiatiefvoorstel uit 2019 over. Daar heeft zij ja op geantwoord. Dus dat gaat nu door de Kamer in gang worden gezet. Meer was het niet. Dat gezegd hebben, er spelen er nog twee dingen. Eén, er staat ook een zinnetje over, zoals jullie weten, in het coalitieakkoord. Daar werd ook meteen door met name Aruba, Curaçao en Sint Maarten naar mij toe, door de premiers in dit geval, negatief op gereageerd. In de zin van, wij zitten daar niet op te wachten, want wij willen helemaal niet uit het Koninkrijk treden. Daarop was de redenering van de onderhandelaars die ik daarna gevraagd heb. Luister, Aruba had al die mogelijkheid als gevolg van de status aparte die we dit jaar 40 jaar geleden hadden. De enige gedachte vanuit dit zinnetje was om Curaçao en Sint Maarten dezelfde mogelijkheden te geven. We gaan nu zien waar de VVD mee komt, of ze dit echt gaan oppakken en wanneer dit komt. Dan gaan we verder kijken hoe de Kamer daarop reageert. Maar ik begreep dus, naar aanleiding van deze week, dat het niks anders was geweest dan een technische handeling tussen Kamerlid en Griffie. Dus de VVD heeft geen positie genomen? Wat ik heb begrepen is in 2019 heeft André Bosman dit initiatiefvoorstel gedaan. Daarna viel het kabinet, daarna viel het kabinet, daarna viel het kabinet. Dus we zijn inmiddels een paar kabinetten verder. En elke keer loopt de Griffie dan de lijst langs van initiatiefvoorstellen. Hé, dat Kamerlid is weg, wie neemt het nu over? Hé, er is weer een Kamerlid weg, wie neemt het nu over? En op die vraag heeft Renate den Hollander geantwoord, ja, ik ben nu de nieuwe. Meer was het niet.